Het lukt gemeenten maar niet om de uitgaven voor jeugdzorg onder controle te krijgen. Jaar na jaar zijn de gemeenten meer geld kwijt en dat kost miljoenen. Maar hoe komt dat? Verslaggever Jannes Goedbloed legt het ons zo uit. En verder in deze Zeeland Nu. Grazende schapen dreigen te verdwijnen. En zomervertier Filipijnen lijkt illegaal. Goedenavond. In Zeeland wordt steeds meer gebruik gemaakt van jeugdzorg. Alle Zeeuwse gemeenten zitten zelfs boven het Nederlands gemiddelde. En daardoor reizen ook de kosten de pan uit. Aangeschoven is zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Ja, Jannes, jij bent in die cijfers gedoken. Wat valt jou op? Nou, vooral dus die stijging, je noemt het al. Maar als je naar voorgaande jaren kijkt, dan schommelt het altijd een beetje zo op en neer. Maar het is nu eigenlijk voor het eerst dat je echt die hele sterke stijging ziet. Zelfs ook bij gemeenten waar het normaal gesproken eigenlijk wel meevalt met dat jeugdzorggebruik, zoals de gemeente Veren. Ja, de belangrijkste vraag is wellicht, hoe komt het? Ja, en dat is dus het lastige. Niemand die het weet. Ik heb het overal aangeklopt om die vraag voor te leggen. Bij de gemeente zelf, de jeugdzorgaanbieders, de centrale inkooporganisatie die namens de gemeenten die jeugdzorg inkoopt. Maar ja, overal kreeg ik geen antwoord op de vraag. Of tenminste het antwoord, we weten het niet. En er is nu wel een onderzoek naar gestart. Maar ja, dan zou je kunnen zeggen, dat werd ook wel tijd. Want die jeugdzorgkosten, dat speelt al jaren. Ja, het is een somber beeld. Is er ook nog iets positiefs in te ontwaren? Jazeker. Als je gaat kijken naar de gemeente Terneuzen, dat is de gemeente waar dat percentage eigenlijk het hoogst is. Daar hebben ze na jaren van stijging eindelijk een daling ingezet. Je ziet dat is die bovenste lijn. En in 2022 zaten ze nog op de 17,9%. En nu is het gedaald naar 15,2%. Ja, en in juni gaven ze daar al aan dat het vooral komt door een meer preventieve aanpak. Daarin zijn we ook al heel ver gekomen dat we echt al de afgelopen jaren, denk ik al minstens 18 uithuisplaatsingen hebben weten te voorkomen. Toch is ze nog verre van tevreden. We zijn gezakt, we zijn uit die top 3, maar ook al zien we de verbetering, het is te hoog. We zakken naar 15%, ja dat is nog 10% te veel wat mij betreft. Dat is gewoon, je zou nog lager moeten kunnen zakken. Onze jongeren verdienen dat. Ja, het kan natuurlijk altijd beter, maar de aanpak in Terneuzen lijkt wel te werken. Nemen de andere gemeenten die aanpak dan nu over? Nou, meerdere gemeenten hebben in ieder geval al wel interesse getoond. Dus ja, wie weet dat die aanpak ook in andere gemeenten die stijgende lijn kan omzetten in een daling. Ja, maar dat is niet gratis. Nee, natuurlijk niet. Je moet natuurlijk eerst investeren en dan pas later merk je daar voordeel van. Ja, terwijl we toch ook wel jaar op jaar melden dat het steeds meer geld kost. Zeker. Als je gaat kijken naar de totale kosten van de jeugdzorg in Zeeland, dan was dat in 2023 140 miljoen euro. En dat was dan weer 7,7 miljoen meer dan van tevoren was begroot. En als ik dan weer kijk naar al die stijgende lijntjes in die grafiek van daarnet, dan ben ik bang dat die hoge kosten voorlopig nog niet zijn afgelopen. Jannes, dankjewel. Een dag na de grote brand op camping Zonnedorp in Renesse is het nu de tijd van opruimen, maar ook van vooruitkijken. Voor Marieke is het bijzonder om te zien hoeveel mensen nu voor het team klaarstaan. Daar word je heel erg stil van met elkaar. Van een berichtje uit Curaçao tot een bos bloemen van mensen die je totaal niet verwacht. En heel veel oude klanten ook van ons die reageren. Dat is best heel gek. De camping is een paar jaar geleden gerenoveerd en dat maakt het extra zuur. Toch blijft de stemming positief. Het staat allemaal net. We draaien net, die gasten draaien fantastisch. Dus nee, dat is zuur. Maar wel wetend van, joh, oké, dan gaan we dat gewoon weer opbouwen. De komende dagen worden voor Marieke en haar team erg druk. Maar het gewone leven gaat ook gewoon door. Nu worden we nog even geleefd en dat is ook even prima. Want dit doen we niet elke dag. Dus laat dat ook maar even gebeuren. En de nieuwe mensen komen ook gewoon weer aan vandaag. En er vertrekken er en er komen weer nieuwe mensen aan. En het bedrijf draait gewoon door. De speeltuin is helemaal veilig en goedgekeurd. Het park ook. Alles is opgeruimd. Dus je moet alleen even je borreltje en je bak koffie even nog ergens anders halen. Van de 190.000 kilo aardappels die in Grauw verloren dreigden te gaan, is dankzij een reddingsactie een kwart gered. 10.000 kilo's zijn verwerkt tot friet en aardappelpartjes en alsnog verkocht. De rest wordt verwerkt tot veevoer. Er waren veel aardappels over door een late oogst vorig jaar, maar juist weer een vroege oogst dit jaar. Een deel van de studentenwoningen in de studentenflat in Middelburg wordt verhuurd aan starters. Het complex stond deels leeg omdat er minder huisvesting nodig is voor studenten. Starters kunnen de appartementen voor maximaal 5 jaar huren. De huurprijs ligt iets onder de €700 per maand. Tientallen mensen liepen vandaag de Koninginnenmars naar het Oost-Indië-monument in Terneuzen.
Reden voor deze speciale wandeltocht is dat precies 80 jaar geleden Japan zich overgaf, waarmee de bezetting van Nederlands-Indië ten einde kwam. En daarmee ook de Tweede Wereldoorlog. De wandelaars kwamen uit verschillende delen van Zeeuws-Vlaanderen. Ze startten in Terneuzen, Hulst en Oostburg. Voor 35 kilometer een keer een mooie uitdaging om te lopen. Dus we vonden dit dan een leuke oefening. En we hadden nog nooit van Oostburg naar Terneuzen gelopen. Dus dat was ook nog een mooie bijkomstigheid. Toch ging het niet alleen om de sportieve kant. De wandeling eindigt met een herdenking en veel wandelaars deden juist daarom mee aan de tocht. Een mooie gelegenheid om ook die herdenking eens mee te maken. Op zich als oud-militair ga ik regelmatig naar herdenkingen. Maar nu is het in je eigen stad en dat is toch wel weer apart. Ja, ik vind het heel belangrijk. Mijn broer staat ook op de planketten. Dus die is dus ook gebleven. Ja, dus was ook maar 22. We hebben familieleden die in Indonesië gevochten hebben. Daar is er een van overleden. Kijk, en dan heb ik van de gemeente een uitnodiging gekregen. Ja, dat kun je het niet laten om niet mee te doen. Behalve wandelen kon er ook gekozen worden voor een fietstocht. Het idyllische beeld van grazende schaapskuddes in ons landschap en op groenstroken in de stad zou wel eens kunnen verdwijnen. De kuddes moeten aan steeds meer regels voldoen en dat kost geld. Zoveel geld dat een maaimachine in veel gevallen goedkoper is dan de aloude begrazing door schapen. Er is wel toekomst, maar het is wel een toekomst met hele grote uitdagingen. Jan Kaljouw heeft 6 schaapskuddes op Walcheren. Hij verdient zijn geld voornamelijk met graascontracten bij gemeenten en bedrijven. Onze schapen staan in de publieke ruimte. Dus wij moeten eigenlijk ook bijvoorbeeld een enting doen voor Q-koorts. Nou, die enting, dat was voorgaande jaren was dat 1 keer enten per jaar. Dan kost je dat €2,51 per vaccin, per schaap dan. Maar ja, die regels zijn veranderd. Dus nu heeft Farmaceutisch voor elkaar gekregen dat je de schapen niet met 1 milliliter moet enten, maar met 2 milliliter. Nou ja, dus die kosten zijn natuurlijk dubbel. En dan ben je niet enkel de kosten van het vaccin kwijt, maar ook nog die dierarts. Want het moet door de dierarts aan die schapen gegeven worden. Waarom dat dan? Dat kan je toch ook wel zelf? Ja, dat zou je zeggen. Maar ja, dat zijn weer regeltjes. Dat mag u niet. Dat moet weer een dierarts doen. Dus ja, dan worden de regels ineens veranderd. Terwijl wij dan ineens met dubbele kosten zitten. Maar jij moet dat dan dus wel doorberekenen in jouw prijs voor de gemeente? Ja, of er is ook nog een andere mogelijkheid dat ik niet meer ent. Maar dan mag ik ook geen publieksacties meer doen. Dus dan mag ik geen lammetjesdagen houden. Dan mag ik niet met mensen met schapen wandelen door de stad. Wat wij eigenlijk ook vaak doen. En dat vinden mensen hartstikke leuk. Nou ja, dus ik heb er nu eigenlijk al een beetje voor gekozen om geen lammetjesdagen meer te houden. Gewoon omdat die kosten te hoog worden. Hogere kosten, hogere prijzen. En dan zouden zijn klanten in de toekomst kunnen kiezen voor een maaimachine in plaats van een schaapskudde. In verhouding, kijk, kost een maaimachine natuurlijk toch minder als dat wij het met die schapen moeten doen. Kijk, ik moet gewoon de arbeidsuren moet ik gewoon wel doorberekenen in mijn contractprijs. Ik moet nieuwe netten hebben af en toe. Ik rijd met een auto rond, we hebben een quad nodig. Ja, en dat zijn allemaal kosten die zijn ook enorm toegenomen de afgelopen paar jaar. Jolie, ga terug. Ik ben niet meer zo piep, zullen we maar zeggen, dus ik zoek ook een opvolger. Nou ja, wie wil het nog tegenwoordig? Je moet wel een beetje zekerheid hebben, wil je zo'n bedrijfje overnemen. De meeste contracten die ik afsluit, die zijn voor 1 jaar. Maar ja, als je dan nog niet weet of je het volgend jaar wel of niet die contracten hebt. En ik kan ze niet eventjes parkeren in de garage. Nee. Die schapen moeten natuurlijk ergens eten. Dus ja, als ze dan bijvoorbeeld ineens volgend jaar zeggen van ja, nee, hier hoef je niet meer te komen, want dit is nou wel klaar. Of zo, of de kosten zijn te hoog geworden, ja, dan stopt het. En dan zeggen ze, ja Jan, bedankt. Nou, maar dan zit ik met die schapen. Wat doe je als er niet zoveel te doen is in je dorp tijdens de zomervakantie? In Filipijnen hadden ze het antwoord, dachten ze. Een groep kinderen bouwde een hut. Maar nu blijkt, het is illegaal en de hut moet weg. Ja, dat vind ik echt niet leuk. Dit is de hut waar zo'n 30 kinderen de hele zomer aan hebben getimmerd. Een hele klus die flink wat tijd in beslag nam. Ik ben altijd om 9 uur aanwezig geweest in deze zomervakantie en we hebben er met z'n allen gewoon een hele mooie hut van gemaakt. We passen de hut steeds een beetje aan, we hebben er allemaal spulletjes in gelegd en we spelen heel veel in de hut. Ondanks het plezier is toch niet iedereen blij met de hut. Een omwonende had last van het geluid en diende een klacht in. Tot ongenoegen van de ouders en de school van de boomhutkinderen.
Laat ze lekker spelen. Er is weinig accommodatie hier in Filipijnen. Er is geen speelweek te doen voor de kinderen in de vakantie. Dus als ze dan zelf het initiatief nemen om te spelen en een hut te bouwen, laat ze lekker doen. Ze zijn al de hele tijd bezig met bouwen van hutten. En ik heb hem zien groeien van een pallet die op de grond ligt met eentje tegen de schutting aan of tegen het hek aan, tot dit bouwwerk. En de kinderen zijn enthousiast betrokken en volop bezig, dus ik juich het alleen maar toe. Als we buiten kunnen spelen en buiten spelen is ook gezond. Ondanks dat het een illegaal bouwwerk is, leeft de gemeente Terneuzen mee met de kinderen en mag de boomhut tot het einde van de zomervakantie staan. Voor volgend jaar zoekt de gemeente een andere oplossing. Het startte met volop zon en wat sluierbewolking. In de middag werd dat verruild voor stapelwolken en een verkoelende noordwestenwind. Morgen meer bewolking, ook nog wel zon en met 21 tot 23 graden een stuk minder warm. Zondag koelt het verder af en dat is ook een beetje het weerbeeld van volgende week. Kortom, die plaknachten zijn wel eventjes voorbij. Tot zover deze Zeeland. Voor het laatste nieuws kan je natuurlijk altijd nog terecht op onze site en in de app. Voor nu nog een hele fijne avond, een goed weekend. Graag tot morgen.